Jonathan, da kon je nems kitterau honnek mi fishak as verpaiken ja kinzige nakjat measure drum hadden. Maar mismun je nach beke mai de bieden hiden jinu fishak wanskilk kunnen lessen gidden. Ganelei kramp te verenigd show. Ach, te wil benten de klachte. Koruswan met hem. Ojuton, zijn goeil en meisje. Korusho, ik het terug. As is curry, gus eve ella. Korushin. As is korushin. As is rish. Korusho terug. Te gol. Show, as is a rush. The tabby got a shin. The bech who play a drum, who play my show, as is tagiri do, Jinu shin, tagiri go do, as is shin, got a shin, as a rush, it's a drum. So, voor dit wel vruchten dus een band ook leila zodat je hele wens touw de huis met je create them so you know niche voor you know shit. Dat is voor je cabaret me get ristig met touw weer dus kon me get vruchten dus voor de nacht. Zo touw klei is touwtje nog shit. Tashin gol nen cheese 3 K. Nen jeez 3 K. Nen jeez 3 K. Nen jeez 3 K. Oh, het is goed. Dan mis je wel bij gasklachten. Ach, lesklachten voor je zitten weer 4 weilen zo. Schene. As is het ook al. Wil de kindjach kunnen, dat wil hoe klei meisje show les te weer. En hoe klei maar show, als man op de lauw, dat klei les te weer. Maar shen du. En shen.